Welkom bij Inside Monthly, de show waarin we dieper duiken in de maandelijkse game releases. Wat, waarom, door wie en wat eraan vooraf ging, hier ontdek je de verhalen achter de games. In augustus duiken we in de wereld van de Italiaanse maffia met de ambitieuze prequel Mafia: The Old Country. Eindelijk is het zover, een van de grootste remakes van het jaar, Metal Gear Solid Delta Snake Eater, verschijnt ook. En Hellblade 2, ooit een Xbox exclusive, komt nu eindelijk naar PlayStation 5. En dat is niet alles. Meerdere voormalige platform exclusives zijn namelijk hun grenzen aan het verleggen. Kortom, een spannende maand vol verrassingen voor PlayStation en Xbox bezitters en gamers in het algemeen. Laat vooral in de comments weten welke game jij deze maand gaat spelen. Met Metal Gear Solid Delta Snake Eater brengt Konami een geliefde klassieker terug. En dat doen ze met een aanpak die trouw blijft aan het origineel, maar visueel volledig opnieuw is opgebouwd. De game wordt ontwikkeld door Virtuos, een studio die eerder verantwoordelijk was voor meerdere soorten ports en co-development. Met hun meest recente wapenfeit, de remaster van The Elder Scrolls Oblivion. Het origineel uit 2004 werd bedacht, geschreven en geregisseerd door Hideo Kojima, de geestelijk vader van de volledige Metal Gear franchise. Zijn unieke stijl en storytelling zijn onlosmakelijk verbonden met de DNA van deze reeks. Toch brak Konami na Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain in 2015 met Kojima. Sindsdien heeft de uitgever zonder hem verder gewerkt aan de reeks. In 2018 bracht Konami zonder Kojima Metal Gear Survive uit. Maar dit was alles behalve een succes. Het is dus niet zo gek dat Konami heeft besloten Snake Eater te remaken. De game was revolutionair toen deze uitkwam en is nog altijd geliefd. Wat deze remake bijzonder maakt, is dat het geen herinterpretatie is, maar een trouwe remake van het origineel, gebouwd in Unreal Engine 5. De volledige gameplay, verhaalstructuur en dialogen blijven behouden, terwijl alle graphics en audio's zijn aangepakt. De originele stemopnames worden wel hergebruikt, waaronder die van David Hayter als Naked Snake. Het verhaal speelt zich af in de jaren 60 tijdens het hoogtepunt van de Koude Oorlog. We volgen de jonge elitesoldaat Naked Snake op een geheime missie in de Sovjet-jungle. Zijn opdracht: een wetenschapper redden, een kernwapen onderscheppen en uiteindelijk zijn mentor, The Boss, elimineren. Snake Eater vertelt het origineverhaal van Big Boss en vormt het emotionele en ideologische fundament van de gehele Metal Gear saga. De gameplay is een combinatie van stealth en survival tactics. Je maakt gebruik van camouflage, verzamelt voedsel, behandelt verwondingen en moet strategisch omgaan met de omgeving. Alles met verbeterde animaties, natuurgetrouwe landschappen en AI die reageert op licht, geluid en weersomstandigheden. Konami stelt dat de jungle nu dynamischer aanvoelt dan ooit. Met realistische flora en fauna en een weersysteem dat je stealth-strategie daadwerkelijk beïnvloedt. De remake is daarmee niet alleen een nostalgische terugkeer voor fans van het origineel, maar ook een moderne kennismaking voor een nieuwe generatie. Met respect voor het bronmateriaal, visuele vernieuwing en een iconisch verhaal is Snake Eater Delta dé kans om een toonaangevende game opnieuw of voor het eerst te beleven. Ga jij lekker sneaken met Metal Gear Solid Snake Eater Delta? De originele Hellblade is zonder twijfel een van mijn meest bijzondere gameervaringen, dus dat ik de sequel nu eindelijk kan gaan spelen op mijn PlayStation 5 is heel erg fijn. Als gevolg van het nieuwe Xbox-beleid komen de meeste titels nu ook naar PlayStation 5 en in de toekomst vast ook naar Nintendo Switch 2. Maar ik loop op de zaken vooruit, want het is nu eerst de beurt aan Senua's Saga Hellblade 2. Deze sequel draait op de ontzettend krachtige Unreal Engine 5 en heeft qua stijl diezelfde liefde gehad als het origineel al had als het op de art direction aankomt. Maar er is wel meer aanwezig uit het origineel om te zien dat we hier te maken hebben met een ambitieuze, directe opvolger. Zo is ook Hellblade 2 een third-person action-adventure waarin je wederom de rol aanneemt van Senua. Andere concepten en gameplay-elementen van zijn voorganger, waaronder permadeath, het gebruik van puzzels en runen om verder te komen en het onderzoeken van Senua's mentale toestand, keren terug. Combat is nog steeds belangrijk, maar werkt net iets anders dankzij een nieuw vechtsysteem. Deze is dynamischer en realistischer dan het vorige systeem. Volgens de combat designer wordt met Hellblade 2 de lat hoger gelegd wat betreft gevechten.
Aan de eerste game werkten minder dan 20 mensen. Ninja Theory heeft deze keer de productieinspanningen met onder andere meer personeel flink opgevoerd. Als gevolg hiervan is er sprake van complexere gevechten en komt er een grotere verscheidenheid aan tegenstanders voorbij in Hellblade 2. Je speelt dus als Senua en dat betekent dat de stemmen van het origineel nog altijd niet weg zijn. Het origineel had subliem audiodesign en moest worden gespeeld met een koptelefoon op. Ook dit vervolg wordt het best beleefd met een goede koptelefoon. Hellblade 2 was het grootste project van Ninja Theory, zowel qua scope als budget. Dus dat de game nu ook mag gaan shinen op PlayStation 5 is erg fijn. Overigens, gezien de game lanceert als de Enhanced Edition, krijg je niet zomaar de Xbox-versie, maar nog net iets meer. Deze Enhanced Edition bevat namelijk grafische en gameplay-uitbreidingen, evenals een verbeterde fotomodus en zelfs commentaar van de ontwikkelaars. Tot slot verschijnt er ook nog een Deluxe Edition. Die bevat naast de base game ook Hellblade: Senua's Sacrifice, het eerste deel. Deze is volledig geoptimaliseerd voor PlayStation 5. Kortom, deze Deluxe Edition is de uitgelezen kans om de gehele franchise te ontdekken. Overigens, voor degenen onder jullie die de PS4-versie van Hellblade: Senua's Sacrifice al bezitten, je kunt gratis en voor niets upgraden naar de PS5-versie. Heb je ook zo zitten wachten op de PlayStation 5 release van Senua's Saga Hellblade 2? Lost Soul Aside begon ooit als een solo-project van de Chinese ontwikkelaar Yang Bing, maar is inmiddels uitgegroeid tot een ambitieuze action-RPG ontwikkeld door Ultizero Games, gevestigd in Shanghai. In juli 2016 uploadde Yang een korte gameplay-trailer van zijn project naar YouTube. De indrukwekkende beelden die hij volledig in zijn eentje in de afgelopen 2 jaar had ontwikkeld, trokken direct de aandacht van Sony. Later dat jaar nam het bedrijf contact met hem op, waarna de twee partijen elkaar ontmoetten in Shanghai. Kort hierop werd Lost Soul Aside officieel toegelaten tot het China Hero Project, Sony's initiatief om veelbelovende Chinese ontwikkelaars te ondersteunen in een tijd dat de consolemarkt in China nog nauwelijks ontwikkeld was. Met hulp van onder andere Sony richtte Yang in januari 2017 de studio Ultizero Games op. Het project had een lange ontwikkeltijd, deels vanwege de beperkte ervaring in de beginfase en deels vanwege de tijd die nodig was om een professioneel team te vormen. In een interview uit 2022 gaf Yang aan dat het team uit zo'n 40 mensen bestaat. De creatieve visie achter de game is duidelijk geïnspireerd door Yangs liefde voor Japanse games. Zo noemt hij Final Fantasy als zijn grootste inspiratiebron als het aankomt op worldbuilding en de balans tussen fantasie en realisme en tussen romantiek en geloofwaardigheid. Voor het actiesysteem haalde hij inspiratie uit titels als Bayonetta, Ninja Gaiden en Devil May Cry. De outfit van het hoofdpersonage Kaiser werd eerst fysiek ontworpen en vervolgens in detail nagemaakt in de game. Dit is een voorbeeld van de mix tussen realiteit en fantasie die Yang nastreeft. De toon van de game werd in 2021 definitief bepaald. De trailer uit dat jaar fungeerde als visuele en thematische blauwdruk voor de rest van de ontwikkeling. Vanaf dat moment kreeg het project meer richting, met focus op naadloze actie, rijke omgevingen en een meeslepend verhaal. In Lost Soul Aside speel je als Kaiser, die samen met zijn shapeshifting metgezel Arena op pad gaat om zijn zus Louisa te redden uit de handen van de mysterieuze Voidrax. De wereld waarin dit plaatsvindt is een mix van technologisch en magisch, met uitgestrekte vlaktes, verlaten steden en surrealistische landschappen. De gameplay draait om snelle, flitsende aanvallen en stijlvolle combo's. De PS5-versie maakt gebruik van 4K resolutie, snelle SSD-laadtijden, haptische feedback, adaptive triggers en 3D-audio. Met steun van PlayStation vanaf het prille begin, een unieke creatieve visie en jaren aan doorontwikkeling is Lost Soul Aside een van de meest opvallende Chinese releases van dit jaar. En wellicht de eerste stap naar een wereldwijde erkenning voor Ultizero Games. Had jij al gehoord van Lost Soul Aside? Met Mafia: The Old Country keren we eindelijk terug naar een van de meest iconische criminele franchises ooit. En we hebben hier te maken met een prequel. Kortom, dit keer gaan we helemaal terug naar het begin. De game is wederom ontwikkeld door Hangar 13. Zij werden ondersteund door het Italiaanse Stormind Games. Deze studio, gelegen op Sicilië, heeft geholpen met worldbuilding en zorgde ervoor dat de sfeer en culturele details van het Sicilië anno 1900 zo authentiek mogelijk worden neergezet. Dat zie je terug in de vele details
details van de kleding, wapens en voertuigen, waarmee het verleden op een indrukwekkende wijze tot leven komt. De ontwikkeling van Mafia: The Old Country begon rond augustus 2022 als onderdeel van de viering van het 20-jarig bestaan van de reeks. De game werd officieel onthuld tijdens Gamescom 2024 en kreeg later een volledige trailer tijdens de Game Awards. Na het meer open-world karakter van Mafia 3 heeft Hangar 13 bewust gekozen voor een lineaire verhaalgedreven aanpak, meer vergelijkbaar met de eerste twee Mafia games. Volgens de ontwikkelaars is deze keuze gemaakt op basis van de feedback van spelers, die vroegen om een strakker verteld en meer gefocust verhaal. Luisteren naar die feedback was sowieso een goed idee, want ondanks een fantastische setting en een aantal vette features werd Mafia 3 al snel repetitief en daardoor saai. Het verhaal draait om Enzo Favara, een jonge man die al vroeg zijn ouders verliest en gedwongen wordt te werken in de zwavelmijnen bij het fictieve Siciliaanse stadje San Celeste. Na een ontmoeting met Don Torrisi raakt Enzo verwikkeld in het criminele leven en klimt hij op binnen de Torrisi-familie. Het is een verhaal over loyaliteit, opoffering en overleven in de harde onderwereld van het begin van de 20e eeuw. De verhaallijn is gelaagd en zit vol morele dilemma's en sterke karakterontwikkeling, waardoor het verhaal niet alleen spannend is, maar je ook emotioneel zou moeten raken. Ook The Old Country is net als zijn voorgangers een third-person game. De gameplay combineert stealth, melee en schieten met een koffersysteem. Daarbij speelt de dynamische dag- en nachtcyclus een belangrijke rol. Zo kun je bijvoorbeeld 's nachts gemakkelijker ongezien vijanden benaderen en besluipen, iets wat je overdag niet zou lukken. Dit zorgt voor variatie in de aanpak en dwingt je gebruik te maken van tactisch inzicht bij het plannen van je missies. Hoewel er natuurlijk ook flink geschoten zal worden in The Old Country, verwacht ik mij goed te kunnen vermaken met de stealth gameplay. Vijanden zijn deze keer slimmer en gebruiken tactieken die je scherp houden, zoals het gebruik van dekking en flanking. Verder kun je door het Siciliaanse landschap reizen in authentieke voertuigen of zelfs te paard. Een bijzondere toevoeging is de volledig Siciliaanse voice acting, die samen met een soundtrack geïnspireerd op traditionele Italiaanse muziek zorgt voor een zeer authentieke en meeslepende ervaring. Met een sterk gefocust verhaal, oog voor historische details en een terugkeer naar de roots van de reeks lijkt The Old Country een waardige terugkeer van de franchise te worden. Ben jij klaar voor een nieuw deel in de Mafia-reeks? Met Gears of War Reloaded blaast Microsoft een van zijn meest iconische franchises nieuw leven in. De oorspronkelijke Gears of War werd ontwikkeld door Epic Games onder leiding van Cliff Bleszinski, ook wel Cliffy B genoemd. De remake wordt gemaakt door de Coalition in nauwe samenwerking met Sumo Digital en Disbelief. Reloaded werd aangekondigd tijdens de Xbox Game Showcase van juni 2025 als onderdeel van de viering van het 20-jarig jubileum van de franchise. Microsoft grijpt dit moment aan om terug te keren naar de roots van de serie, maar met de technologie van nu. Reloaded is de definitieve versie van de originele cover-based shooter dat voor het eerst verscheen op de Xbox 360 in 2006. De game is volledig opnieuw opgebouwd in Unreal Engine 5. De visuele stijl, animaties, destructieve omgevingen en audio zijn opnieuw ontworpen, terwijl het tempo, de structuur en de verhaallijn trouw blijven aan het origineel. Ook de originele voicecast keert terug, waaronder John DiMaggio als Marcus Phoenix. Soldaat Marcus Phoenix wordt uit de gevangenis gehaald voor een laatste alles-of-niets missie. Het begin van een oorlog die de hele planeet zal veranderen. Qua gameplay biedt Reloaded klassieke third-person cover-based actie, maar met moderne upgrades. De singleplayer campaign draait in 4K op 60 fps, terwijl de multiplayer tot wel 120 fps ondersteunt. Ook bevat de game alle content uit Gears of War Ultimate Edition uit 2015, inclusief de maps en modi. Voor het eerst verschijnt er een Gears of War game ook op Steam en Reloaded markeert tevens het PlayStation debuut van de franchise. Er verschijnt zelfs een fysieke editie voor PS5. De game biedt volledige crossplay en progressie tussen alle platformen. Xbox, PC en ook PlayStation. Je kunt dus je voortgang, unlocks en statistieken behouden, ongeacht de console waarop je speelt. Microsoft beloont trouwe fans, want spelers die voor de aankondiging digitaal Gears of War Ultimate Edition hebben aangeschaft op Xbox One, Xbox Series X, S of Windows, ontvangen Reloaded helemaal gratis. Een gebaar dat volgens Xbox trouwe spelers bedankt voor hun langdurige steun. Hoewel Gears 6, aangekondigd in 2024 als Gears of War E-Day, in ontwikkeling is, dient Reloaded als een brug tussen generaties. Enerzijds dat nostalgische gevoel bij spelers die zijn opgegroeid met de franchise en anderzijds een gateway voor nieuwe spelers. Met next-gen techniek, respect voor het origineel en een multiplatform release lijkt Gears of War Reloaded een krachtig nieuw begin in te luiden voor de legendarische franchise.
Op welk platform neem jij het op tegen de Locust in Gears of War Reloaded? Hoppa! Augustus staat bomvol met releases. Voor deze maand heb ik pre-orders staan voor Mafia The Old Country en Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Beide games waarin ik weer lekker hoop te kunnen gaan sneaken. Ook wil ik graag aan de slag met Hellblade 2. Hoewel ik stiekem nog droom van een fysieke release en dat mij nog heel even doet wachten. En jij? Welke games haal jij deze maand in huis of wat speel jij deze maand? Laat het weten in de comments of op X met de hashtag InsideMonthly. Volgende maand ben ik er uiteraard weer met een nieuwe aflevering van Inside Monthly. Dan besteden we onder andere aandacht aan Borderlands 4, Dying Light the Beast, Hell is Us en meer. Hopelijk zie ik je dan weer. Tot die tijd verwijs ik je naar mijn andere content. En vergeet ook niet even te abonneren. Ik zeg veel gameplezier deze maand. Laat met de duimpjes en de comments weten wat je van de video vond. En ben je op zoek naar dagelijks nieuws over film, televisie en natuurlijk games? Check dan ook zeker de website van de Nerd Shepherd. Link in de omschrijving. Tot volgende maand.